ach fiú commissioner op. So ik kan daar ook wat met hier a leefig bet een piece baastig een kalver zijn niet in jaarst een kalver zijn ga je een piece baastig geschreven voor baast eunetal dol McNeil als een jalan he ergens aan raan chefata haal van isje ergens schreef je naar een bij een koop er aan een glas op he ergens bij Giaria via aan de jalan he you okay? Are we doing it immediately? Ja, so bij mij leef Gatlin Jan en Garik, ergens bij Lindsay leef ik alleen in Amsterdam. Can I get my spectacles? Yes. Sate haal hamische. Far, far away am I. Sate haal van Jelenali. Far away from the lovely island. Jelenali snaast neer. The lovely island floating in the west. Ergen gebraan om kree. A little jewel forever in my heart. Sate haal hamische. Far, far away am I. Orison een trein greenjo. Ornsay of the sandy beaches. Trein greenjo min gan sloosku. Beaches of fine sand sifted by the waves. Stoen te noor wa oog kapoing. Fresh breakers from the bosom of the ocean. Boal voor mij, maar achuing. Crashing loudly as of old. Orison een trein greenjo. Ornsay of the sandy beaches. Sannat hava oor mi marach. In your tranquility I was brought up. Oor mi marach och gesmalten. Was brought up and was nourished. Lein seuri mug bla. Warm and gentle days of summer. Kaskrut streini tu blok baan. Running barefoot by Loch Ban. Sannat hava oor mi marach. In your tranquility I was brought up. Strugen Jew en cheer van galni. Sad am I today in the land of strangers. Cheer en galni na meuner. All alone in the land of strangers. Dunje konjo ergateu. Kind people all around. Asje bele heer beel. But English is on every tongue. Strugen Jew en cheer en galni. Sad am I today in the land of strangers.